Zit jij niet lekker in je vel? Zit je hoofd vol? Je worstelt? Je voelt je alleen? Of heb je heel veel geloofsvragen? Waar kan je dan terecht? Moet je alles alleen oplossen? En wat als niemand je serieus neemt? In echt contact, daar wordt verschil gemaakt. Maar hoe kom je op een plek waar je jezelf mag zijn, waar je Christ-centered onderwijs krijgt, waar geloof dichterbij komt en je het niet in je eentje hoeft te doen? Young Believe on Track wijst je de weg naar de juiste plek, de juiste community. Help jij mee? Help jij verschil maken? Kijk op youngbelieve.nl.